Hier zien we een mooie das. Ik ben Ivy en ik ben 21 jaar oud. Ik ben Tim en ik ben 23 jaar oud. Tim en Ivy steken hun ziel en zaligheid in het behoud van beschermde diersoorten. Dat doen ze overal ter wereld, maar ook dicht bij huis, zoals hier in Maastricht. Hier zijn ze aan de slag met het opzetten van een schildpaddenopvang. Hier komen 500 schildpadden met een rugzakje. Deze is gevonden in Susteren. Die liep daar op de weg en iemand heeft hem gezien en gevangen en gelukkig naar hier gebracht. Het is wel inmiddels verboden om in deze schildpaddensoorten te handelen. Dus het gaat om de lettersierschildpadden. En daarvan zijn dan 3 ondersoorten, de roodwang, de geelwang en de geelbuikschildpad. En dat verbod is eigenlijk gekomen omdat de wilde populatie in Mexico en Noord-Amerika bedreigd wordt doordat mensen ze daar illegaal wegvingen om ze dan vervolgens in onder andere Europa te verhandelen. Dus doordat die handel niet mag, komen er sowieso al minder schildpadden terecht in Nederland. Dus dat is al positief. Alleen is het nu belangrijk om alle gedumpte schildpadden, om die nog op te gaan vangen. Zodat we die in ieder geval een goed leven kunnen bieden en de lokale flora en fauna kunnen beschermen. En daar ook bewustzijn voor te creëren dat het dus de bedoeling is om echt even de opvang te bellen om de schildpad hier te plaatsen en hem niet zomaar in de natuur te zetten. Omdat dat gewoon negatieve gevolgen heeft voor zowel de schildpad als voor de natuur. Deze schildpad is een van de eerste die een beter leven krijgt, dankzij Tim en Ivy. Al vanaf kleins af aan worden de jonge idealisten meegenomen naar buiten. Vader Gaston neemt ons mee naar een plekje natuur vlak voor hun ouderlijk huis, waar de liefde voor de dieren is begonnen. Wij hebben in ieder geval de natuur er altijd sterk bij betrokken. Toen ze nog baby waren, dan gingen ze in de bolderkar gingen ze mee. En dan gingen we al de Eifel in, of de Ardennen in, of het Heuvelland in. En dus wat dat betreft zijn ze altijd met de natuur grootgegroeid. En toen ze op een gegeven moment zelf konden lopen, dan was het ook zo als we een kevertje tegenkwamen en ze wilden daar naar kijken. Dat wij als ouders daar ook rustig een uur bij bleven staan. Op het moment dat zij op ontdekkingstocht waren. En ik kan me voorstellen dat er ouders zijn die na 10 seconden of na een paar minuten zeggen van kinderen doorlopen. En daar bleven wij dan rustig een uurtje bij staan en genoten van de observaties en hoe ze daarmee omgingen. En dat was schitterend om te zien. We gaan hier naar een gebied waar we 1000 boompjes hebben geplant. Want hier was eigenlijk alleen maar 1 soort qua bomen. En door het wat diverser te maken kunnen we ervoor zorgen dat dit een goed gebied is voor de kampsalamander om zich te vestigen. Dat is de grootste salamander van Nederland. En die is hier dus wel eens gespot, dus we hopen dat hij zich hier kan uitbreiden omdat het nu een veel diverser gebied is. Ook met poelen bijvoorbeeld. Dus dat is eigenlijk het doel van het planten van deze boom hier. Ja, wat het voordeel is van een kleine organisatie is dat we gewoon heel veel hands-on kunnen doen. We kunnen meteen starten. Je zit niet met heel veel papierwerk of veel geregeld. We doen alles gewoon zelf. Dus daarmee kunnen wij soms ook vaak sneller actie ondernemen. Ja, dus we hebben een wildcamera en die gaan we ophangen aan een boom. En op het moment dat er dan beweging wordt gezien door die camera, dan maakt hij een aantal foto's. En dan na een aantal weken dan halen we die camera op en dan gaan we thuis bestuderen wat voor een dier op de camera staan. En dat gaan we dan ieder jaar opnieuw zo'n telling doen om ook te kijken van hoe evolueren die populaties nu. Zijn jullie jonge idealisten? Ja, dat denk ik zeker wel. Er zijn heel veel dingen die we graag op een positieve manier willen veranderen op deze wereld. Met hoe de mens met de natuur omgaat. Maar we vinden het belangrijk dat als we een diersoort bijvoorbeeld willen beschermen, dat we niet alleen kijken naar die diersoort, maar dat we ook de mensen daarin meenemen om een draagvlak te creëren. Maar ook als bijvoorbeeld mensen een alternatief inkomen nodig hebben, voor bijvoorbeeld de jacht, dat we ook niet alleen de jacht zouden verbieden, maar dat we ook gaan kijken naar hoe kunnen we die mensen met een ander inkomen helpen.